Nadat hij ons aanviel hebben we hem vastgepakt. Maar hij verzette zich zo hevig dat we hem niet konden houden met 3 collega's. Ik heb hem nog pepperspray in de ogen gespoten. Dat werkt niet gelijk. Dus vervolgens werd hij zo sterk dat ik op de grond viel en toen heeft hij mij een klap gegeven. De politie krijgt een melding van een vechtpartij in het centrum van Ljouwert. Wil een persoon aanhouden, maar dat rint flink uit de hand. Een voorbeeld van geweld zien agenten in Friesland dit jaar. Mooi gebeurde 314 keer. Van uitskellen om het echt slaan. Vlien hier kwam het volle minder vaak voor, 190 keer. Als je een paar jaar terugkijkt, dan moest je maar kunnen incasseren als je een klap kreeg. Of als je een keer uit werd gescholden, dan moest je maar een brede rug hebben. En een paar jaar terug is toch wel de tendens helemaal veranderd. En terecht dat je met de handen van de politie en de hulpverlener afblijft. Het is wel fijn dat je natuurlijk die verdachte daarna aanhoudt en dat hij wel zijn straf krijgt. Want ik vind dat we het niet hoeven te accepteren dat iemand zoiets tegen een politieagent doet. Ik doe mijn werk met plezier en dat doe ik omdat ik het verschil wil maken voor mensen, om mensen te helpen. Daar wil je ook om gewaardeerd worden. En als iemand jou dan aanvalt, dan is het goed dat daar wat tegenover staat. En je kunt volgens mij maar 1 signaal met elkaar afgeven dat je het niet accepteert. Dus politie die het echt ook gelijk vastpakt, de verdachte aanhoudt. En daarna dat de officier en de rechter dus het 1 lijn met elkaar trekken om te zorgen van en een signaal afgeven dat we het niet accepteren. En ik ben wel blij dat de tijd veranderd is. In die zin dat er nu ook harder tegen opgetreden wordt. Want als jij alles moet slikken als agent, dat is gewoon niet mogelijk. Want je wil ook met plezier naar je werk gaan.